Guus Hiddink, Hans van Breukelen en Reinder Nummerdoor. Het zijn samen wat vernieuwde mensen die het van de partij winnen. Gewoon binnen lang goede kunde van Foppe. Ze had Willem van Hanegem nog les van hem hoorn. Foppe was boos op mij, want ik kwam uit de klas bij Foppe vandaan. En toen vroeg een journalist, wat heb je opgestoken? Toen zei ik een sigaret. en daar was Foppe boos over. Maar dat is wel weer goed gekomen blijkbaar. Jawel, ja, maar anders zijn we hier niet. Als we het een zeurpiet vinden, dan gaan we hier niet naartoe. De verwachting is dat de dag dik €30.000 opsmieten zal. En dat geld komt neffens Foppe op het goede plak. Voor ben die een beperking had en die graag sporten willen, maar toch hun omstandigheden net sporten kennen. Of we hebben voor het heel belangrijk is om bol te sporten. Nou, die helpen we onderwijs, zoals ze kennen. Daar hebben we projecten voor. Als je kijkt waar elke keer het geld aan besteed wordt, dan kun je alleen maar ja zeggen op het moment dat de mogelijkheid er is om mee te doen voor het goede doel.